Hello. Yes. This is John Franken speaking. Yes, sir. Did I spoke to you yesterday? Well, I'm Claude Beaulieu. I don't know who you spoke with. Because I'm an atomic bomb survivor. John Franken was in de Tweede Wereldoorlog een krijgsgevangene van Japan. Al 17 jaar eist hij daarvoor excuses. Excellency, it is now 65 years ago that Japan surrendered to the Allied forces. And here I am, 65 years older, and the Japanese atrocities are almost forgotten by the world, as it will never happen. Franken is al snel na de oorlog naar Canada verhuisd, maar het verleden is hij daarmee niet vergeten. Mijn familie in Indonesië zag eruit. Vader, moeder en 5 zonen. Op zijn 18e komt hij bij de Koninklijke Marine. Zijn carrière duurt niet lang. Hij wordt door de Japanners gevangen gezet in Makassar. En toen werd op een gegeven moment een Abonees jongen geroepen. Wij willen je hebben in de wachtkamer. In de wachtkamer moest hij een schilderij van de muur halen van de koningin. Toen hij dat deed, toen pakte de Japper het schilderij over en ging op de grond erop heen en met zijn voeten gaat hij erop dansen op het gezicht van de koningin. Die Abonese man, jonge man, heeft die officier in zijn gezicht geslagen. En toen heeft die officier zijn pistool uitgehaald en zegt tegen de muur aan, en wij allemaal kijken hoor. En toen zegt hij, wil je geblinddoekt worden? Nou, ik wil niet geblinddoekt worden. En toen begon hij te schieten. En bij ieder schot riep hij, leven de koningin, leven de koningin, leven de koningin. En hij kon hem niet doodmaken. Hij moest naar hem toe gaan, de pistool op zijn gezicht zetten om hem dood te maken. En wij kijken door de tralies. Dit is wat we te wachten stonden. Ik heb toen helpen maken de bordelen voor de troostmeisjes. Die meisjes worden van de straat opgepikt, op weg naar school, werden naar het ziekenhuis gebracht, werden onderzocht voor venereelde ziekte en werden zo door de Japanners verkracht. Sommige meisjes hadden 40 Jappen op 1 dag. Het is ongelooflijk. Ze kregen allemaal bonnetjes, de soldaten, en gewoon net als een bioscoop was hun beurt om te gaan. Als je gepakt werd dat je sprak of iets maar zei, kreeg je de klappen van eindeloos. No. Wel hoorden wij dat als die meisjes verkracht werden, dat ze om hulp riepen we, Toulon, Toulon, Toulon. Help, help. Er was niemand daar. Eind 1942 wordt Franken naar Japan gebracht. Ruim 3 jaar werkt hij er op een scheepswerf en vervolgens in de kolenmijnen van Nagasaki. En dat wordt zijn redding. Even de kolenmijnen waren zo'n 15, 20 kilometer van Nagasaki. Wij waren niet in de invloed van de atoombom. Maar wij waren onder de grond toen het ontplofte. En toen we dus morgens, ik was in de nightshift, boven kwamen, zagen we de wolk in de distance. Dus de Amerikanen kwamen om ons weg te halen. Toen gingen we pas door Nagasaki heen. En toen zagen we pas wat er gebeurd was. Plat. Behalve de betonnen gebouwen waren overeen. Ongelooflijk. Het is niet te beschrijven wat mensen elkaar kunnen aandoen. Maar de atoombom heeft mijn leven gered. This is real. Ja, we kunnen bij 10 keer naar kijken. Mr. Shigemitsu comes to the surrender table. These dramatic first pictures were made by newsreel war correspondents and Army and Navy cameramen and were specially flown back from Tokyo. Deze brief hoop ik op de volgende week, op de 16 augustus, aan de Japanse consul af te geven. En hoop en bid dat ze eindelijk eens tot hun bezinning komen en mij sorry zeggen. Misschien zeggen ze sorry nou. Niets veranderlijkers dan de mens.